Symbool van de stad Utrecht. Het meest bekende merk ook van de stad Utrecht hebben we vorig jaar laten meten. Ik ben zelf geen Utrechter, maar er zijn Utrechters die als ze 2 weken op vakantie zijn geweest naar huis moeten om de Domtoren te zien. Zo erg kan het zijn. De Domtoren is een van onze toeristische attracties in de stad. Wij trekken jaarlijks ongeveer 26,5 miljoen bezoekers. Die geven bij elkaar ongeveer 500 miljoen euro uit. Dat is de reden waarom wij ook inzetten op toerisme. Toerisme is een groeisector. Vorig jaar is Utrecht procentueel 1,5 keer zoveel gegroeid als de andere 3 grote steden bij elkaar. In aantal gaat het niet helemaal op, omdat Utrecht de 4e stad van Nederland is. Maar dat geeft wel aan dat in tijden van recessie aan bezoekers gewoon geld verdiend kan worden. En dat is de reden waarom we ook toerisme doen. We moeten heel vaak uitleggen van ja, toerisme is leuk en toerisme natuurlijk is het allemaal leuk. Maar we doen het om 2 redenen. We verdienen er geld mee en we creëren arbeidsplaatsen mee. Zo'n 30.000 mensen in deze stad verdienen hun geld aan bezoekers. Utrecht is een bruisende stad. Ook een hele bescheiden stad. Ik ben zelf geen Utrechter, maar wat me altijd opvalt is dat mensen aan de ene kant ontzettend trots zijn op Utrecht. Aan de andere kant ook altijd zeggen, ja, we zijn de 4e stad van Nederland. In sporttermen net geen podium. Terwijl als je om je heen kijkt, het imago van Utrecht, in elk onderzoek lezen we dat ook. Mensen kennen vaak Utrecht niet, zeker buitenlanders niet, maar als ze er geweest zijn, hebben ze een enorme positieve associatie mee. In 40 februari heeft Lonely Planet, een van de toonaangevende reisgidsen in de wereld, Utrecht aangewezen als een van de 6 unsung places. Dus plaatsen die je eigenlijk gezien moet hebben, maar die je nog niet gezien hebt. Nou, veel mensen denken dat soort dingen allemaal vanzelf gaan. Ja, wij werken met een paar mensen boven de VVV om dat soort bewegingen te krijgen. Ze worden nu momenteel overlopen door pers. Deze week hebben we bijvoorbeeld de RTBF op bezoek. Die komen 5 dagen filmen, dat is best een hele tour. Een soort schoolreisje wordt het dan. En die maken dan 2 documentaires van 3 kwartier over de stad Utrecht. En dat is gewoon voor ons een mega business, want dat zenden ze natuurlijk uit. Veel mensen nemen er kennis van. En in België zit een doelgroep waarvan we weten dat hij een bezoekintentie tot Utrecht heeft. Andere cameraploeg die deze week is de Noord-Duitse Rundfunk. Groot zendgebied, zeg maar, bij Zwolle rechtsaf, zeg maar. En dan heel Duitsland naar boven. Het is een enorm gebied. Ze zitten ook in Drenthe, dus die weten het wel. Heel goed. Het grappige is ook dat Groningen Marketing was er niet zo blij mee, want dat is natuurlijk hun doelgroep. Die mensen komen hier 3 dagen filmen voor een documentaire van een uur. Dat zijn allemaal dingen die enorm veel waard zijn voor ons. Wij zitten vooral in op free publicity. Utrecht is op zich economisch gezien echt wel een vitale stad. Maar we hebben niet de budgetten om heel grote campagnes te doen. We doen wel campagnes, maar dat doen we meestal met andere steden samen of met andere partners samen. Een van de campagnes die we vorig jaar gedaan hebben op televisie is Utrecht te veel te leuk voor 1 dag. Waarmee we eigenlijk zeggen, je moet langer dan 1 dag in de stad verblijven om Utrecht echt gezien te hebben. Dat heeft te maken met verblijfstoerisme en de hotels die we moeten vullen. En dat doen we dan vaak met partners. En de partners zijn retail, er zitten ook veel horecabedrijven tussen. We doen dat samen met musea die belangrijk zijn voor onze stad. We hebben 10 hele mooie musea, niet de bekendste musea van Nederland, ook niet de grootste. Maar een spoorwegmuseum bijvoorbeeld, ja, dat is eigenlijk zo'n Efteling in de stad. Alleen een Efteling wil je niet in je stad. Op dit moment speelt de discussie rond Legoland. Legoland wil graag naar Nederland komen. Een van de locaties die genoemd zijn op Utrecht. En eigenlijk als je dan nagedenkt, denk je in eerste instantie van ja, dat is natuurlijk fantastisch, zo'n attractie in je stad. Aan de andere kant heb je er dus helemaal niks aan, want het concept van Efteling of van Euro Disney, dat soort grote parken, dat geldt ook voor Legoland, is gebaseerd. Je gaat 's morgens daar naartoe, wordt er de hele dag verzorgd, je kan er nog blijven slapen. Als stad heb je er dus niks aan. Dus ik vraag me af of je daarin moet investeren. Even kijken. We proberen de laatste tijd, waar Utrecht heel erg opvalt ten opzichte van andere steden. Ik doe dit werk als interim, dus ik doe dit 3 jaar. Ik heb het 1 jaar gehad, dus ik ga 2 jaar hier mijn best doen. Als je met Utrecht met andere steden vergelijkt, valt op dat Utrecht heel erg gefragmenteerd is. Iedereen doet zijn eigen ding. Bijvoorbeeld op de Neude staat met kerst altijd een ijsbaan, gedaan door de beurs. En in het Spoorwegmuseum staat met kerst ook een ijsbaan, wordt gedaan door het Spoorwegmuseum. En dan heeft Katerijnenconvent nog het Huis van Sinterklaas, hartstikke leuke kinderattractie. De winkeliers organiseren nog een extra koopavond. Iedereen doet zijn eigen ding. Nou, wat we dit jaar willen doen, en de belangrijke stap die we dit jaar willen zetten, is bundelen van die evenementen. Andere steden doen dat al. Ik heb het zelf in grote en kleine steden gedaan. Wat je dan ziet is dat, ik had het toevallig van de week over met de schuttervaart. De schuttervaart is een rondvaartboot. Als de stad heel snel wil zien, is een rondvaartboot in Utrecht
Een hele soort hop-on-hop-off bus, maar dan in Utrecht. En Karel Schutte zei op een gegeven moment, nou, dat is een goed idee, ga ik snelvaart doen. En dat is dus wat je vaak ziet, hè? Je organiseert iets en dan gaan allerlei partijen zich aansluiten. Dus als jullie zo november, december in Utrecht komen, dan hoop ik dat je overal ziet winters Utrecht, want dat gaan we dus echt doen. Ik denk dat het een bundel is waarbij we elkaar gewoon hard nodig hebben. Ik heb dan al gedacht van, waarom hebben we in die periode niet op elk terras of in elk horecabedrijf een placement met het programma en een kaartje op de tafel met het programma. En zo vermarkten je elkaar. En het grappige is, wij zijn nu bijvoorbeeld, we hebben net een Utrecht City app opgeleverd. Op zich, nou, Herman had er nog wat opmerkingen over, en terecht. Want we zetten eerst een platform neer en dan gaan we hem doorontwikkelen. Maar er zit bijvoorbeeld hier wifi hotspots in. Ik ben heel erg op zoek naar bedrijven, liefst horecabedrijven, die zich als wifi hotspot aanmelden bij die app. En waarom? Wij communiceren dan met mensen die de app kunnen downloaden en als horecabedrijf heb je extra gasten. En dat is ook onze rol. Hè. Wij organiseren op de achtergrond allerlei dingen in de hoop dat onze stad succesvoller is. Als jullie succesvoller zijn als horeca en de retail en alle attracties in onze stad, dan hebben wij het goed gedaan. Dus wij hoeven niet overal altijd voor op het AD te staan. Als het moet dan doen we het, maar wel met als doel de stad te promoten. Maar ja, als we met elkaar, de som der delen is gewoon, het moet succesvoller zijn dan alle delen afzonderlijk. Nou, op dit moment gaat het in Utrecht best heel goed. Wat we nog wel echt moeten leren, en ik weet niet of we afgelopen zaterdag het AD gezien hebben, de reisbijlage van het AD, van de weekendbijlage, we zitten nu over reizen. Daar stond een top 10 lijstjes in van de grootste attracties, 10 grootste attracties, geen Utrechtse attractie, de 10 grootste evenementen, geen Utrechtse evenement, en de 10 grootste musea, geen Utrechtse museum. En als je dan vraagt, hoeveel evenementen hebben we nou? Ik heb er ooit eens een keer opgevraagd bij de gemeente. Wij zijn een aparte stichting, dus wij hebben een plantleveranciersverhouding met onze gemeente. Toen dacht ik van, dan krijg ik een A4'tje, dan werd zo'n lijst met culturele evenementen. Dan hebben we het nog niet eens over commerciële evenementen. Dat geeft dan een beetje aan, Utrecht heeft heel veel. Maar we kunnen beter iets minder doen en dan vooral goed. Toen ik destijds in Rotterdam werkte, toen was het verhaal van, joh, we wilden eigenlijk de Formule 1 wagen door de stad laten rijden. En de burgemeester opstelde ze toen nog. Toen gingen we naar de burgemeester, joh, dat en dat willen we. En die keek zo, nou, in principe, burgemeester Diktak, in principe is dat niet onmogelijk. En in Rotterdam hebben ze echt de keuze gemaakt om een aantal grote evenementen te doen. Bavaria City Racing, wat eerst Monaco aan de Maas was. Het ABN AMRO Tennis Toernooi, de marathon, komende zondag. Zomercarnaval, niet echt sportevenement, maar wel die Red Bull Air Racing, waar iedereen nog steeds over heeft, maar hij is al 4 jaar niet geweest. Dus dat geeft enorm die imago-boost. En je ziet dus dat Rotterdam eigenlijk minder investeert in evenementen, maar wel die imago heeft van. En als je naar Utrecht gaat kijken, dan wij hebben ontzettend veel, er is altijd wat te doen. Waar we echt nog winst in kunnen pakken, is keuzes maken van welke evenementen vinden wij nou belangrijk. En dat kunnen doorlopende evenementen zijn, maar bijvoorbeeld kan het de start van de Tour de France zijn. De start van de Tour de France zijn we nu op onderzoeken. Willen we dat als stad? Kunnen we betalen als stad? Kunnen we de faciliteiten bieden? Maken we een reële kans? En dat kan je beter eerst onderzoeken voordat je de pers gaat zien. Als je tot de conclusie komt van we kunnen dat niet, nou ja, dan kunnen we dat nog niet. Maar het is zo'n de Giro gehad en die heeft natuurlijk al een dat is ook dus echt zo'n Utrecht. Ik bedoel, een etappeplaats van de Giro vonden we prachtig in deze stad. Ik denk dat dat echt is brengt. Maar het is echt van een andere grootte dan de stad van de Tour. Dat is echt een ja, maar ze zijn toch ook al bij bezig geweest. Klopt, ja, en toen werd het geroepen, ik zat vanzelf in Rotterdam, toen werd het geroepen vanuit Utrecht, Jan Jansen riep toen nogal, Rotterdam heeft gewoon veel geld tegenaan gegooid. Dat is niet waar, Rotterdam wist gewoon wat ze wilden. Die hadden een goed aanbod en die waren goed georganiseerd. Dat kunnen wij als Utrecht beter doen. Je kan achterom kijken en zeggen wat we allemaal gemist hebben. Wat we vooral willen doen is naar voren kijken en kijken wat we allemaal kunnen doen. Afgelopen jaar hebben we als stad, wij doen dit niet alleen, met een paar mensen kunnen wij niet de stad veranderen. We kunnen ook geen content maken, dus we maken wij organiseren geen evenementen of leggen geen ijsbaan aan, want dat is er allemaal. Wat we wel kunnen doen is verbinden. Dus wat we nu vooral doen, we hebben bijvoorbeeld een nieuwe website sinds vorige week, bezoek-utrecht.nl of visit-utrecht.com voor de internationale markt, in 5 andere talen. Daar bieden we content aan van de stad. En dat is veel kansrijker, want we bieden op dat platform, en die app ook, die app wordt uit hetzelfde data warehouse gehaald als die website. Dus we voeren 1 keer de content in en spuren dat op andere manieren eruit. Iets waar we nu mee bezig zijn, ik denk dat jij het nog niet eens weet, is dat we, wat we heel erg merken, als mensen bijvoorbeeld ergens gaan eten en ze kijken op een website, of ze gaan een attractie bezoeken, dan kijken ze altijd naar het ene aanbod.
En wat we nu aan het doen zijn, is een soort, ja, we noemen dat een paard van Troje, dat klinkt niet zo aardig, maar het is wel de werking. Een soort tool aanmaken die iedere ondernemer, en in welke branche dan ook, maar welke vestiging in de binnenstad van Utrecht, op zijn website kan zetten. En als je dan op die website komt, dan zie je linksonder altijd een soort banner die meegaat naar waar jij naar die website gaat. En als je daarop klikt, dan zie je het aanbod van die locatie, maar ook actuele evenementaanbod, dus wat is er op dat moment te doen, plus allerlei andere aanbod. Dus ik ga eten en u kunt ook naar het Holland Casino of u kunt naar het theater of er is een evenement. En dat kunnen we dus centraal aansturen. En het leuke is, op het moment dat we dat bijvoorbeeld in het najaar zouden doen, dan kunnen we dat bannertje wat daar staat, kunnen we centraal veranderen naar bijvoorbeeld, het is nu Winters Utrecht, of er is nu een restaurantweek, of er is nu, je kan er alles van maken. Je kan het altijd thematisch doen. En dat is uniek, in ieder geval in toeristisch Nederland is het uniek. In de toeristische wereld is het denk ik ook uniek. En ik denk dat op die manier, we doen dat overigens niet als stad alleen, maar we doen het samen met toeristische organisaties in de provincie Utrecht om ons heen, omdat het veel kansrijker is. En we bieden het allemaal op als lokale markt aan. Dat is een beetje de manier waarop we erin staan. Veel samenwerken, breed platform vormen. En vooral je realiseren dat ik ben niet succesvol als ik zelf heel succesvol een bepaalde campagne doe. Ik ben wel succesvol als jullie meer geld verdienen doordat ik op de achtergrond iets doe. En dan krijg je dus samenwerking. En wat we op dit moment zien, is dat er is vrijwel raadsbrede steun voor wat wij op dit moment doen. En dat komt eigenlijk omdat we heel positieve beweging zijn. We groeien. De economie is gekrompen, wij zijn 10% gegroeid. Of 11% bijna. En dat, mensen worden graag bij een positieve beweging. Dus, mensen roepen altijd tegen mij, er is geen geld, er is geen geld. Nou, er zijn meestal geen plannen. Wij maken eerst een plan en zeggen van nou, dit hebben we van jullie nodig. En het gaat meestal om een paar honderd euro waar je met elkaar enorme bewegingen kan doen. Het is niet uniek in Nederland. Het is wel nieuw voor Utrecht. En ik denk dat het voor heel erg kansrijk is. Dus wij gaan op die weg door. En voor de horeca ligt daar gewoon echt in. Ja, wij zijn een gastvrije stad. Top 5 genomineerd, gastvrije stad 2011. Als grote stad is het best bijzonder. En ja, de horeca vult daar natuurlijk een hele belangrijke rol in. Dus wij rekenen op jullie en ik hoop dat jullie kunnen vertrouwen. Kan je nog even iets vertellen over die culturele hoofdstad? Ja, culturele hoofdstad is een ambitie die we in 2018 willen waarmaken. Culturele hoofdstad is een project wat door de Europese Unie wordt gegund aan 2 landen. In 2018 Malta en Nederland. Voor Nederland zijn er een aantal steden. In ieder geval Leeuwarden, Den Haag, Maastricht, Eindhoven en Utrecht. En een van die 5 steden wordt het. Op dit moment lijkt het erop dat Eindhoven de voorsprong heeft. Dat heeft ook te maken, het heeft niet alleen te maken met wat je nou gaat doen in die stad. Het heeft vooral te maken met economisch perspectief. Daarin zijn wij niet zo goed. Want Utrecht is ontzettend vitale stad. Dus ik denk dat de regio Eindhoven het gewoon harder nodig heeft. Overigens is het wel zo, wat er ook gaat gebeuren. Ik stuur ze aan. Ja, ja, het tas kan nog niet bij de boven, hè? Die moet hier blijven. Ja. Oké. Niemand heeft tas bij zich. Ja. Oké. In ieder geval, dus we zetten alles op 2018. En ook als we 2018 per ongeluk niet de culturele hoofdstad van Europa zouden zijn, dan gaan we toch de beweging die we hebben ingezet, dus met elkaar samenwerken en succesvol zijn, die gaan we toch verzetten. Want het kan niet zo zijn dat we daar nu geld in stoppen en in 2018 denken, nou, 2014 weten we dat, nou, we hebben het niet. Dus als in 2014 blijkt dat we het niet hebben, dan zetten we ook in op de start van de tour. En dan zetten we ook in op cultureel dingen te gaan doen. We zijn nu bijvoorbeeld bezig, misschien wel aardig om even te weten, dan moet ik die wegsturen, anders dan heb je achterstand. Met het ontwikkelen van een variant op het kunstenfestival in Avignon. Ik weet niet of je daar eens geweest bent. Het is een heel groot kunstenfestival. Het is een beetje te vergelijken met een soort grachtenfestival in Amsterdam, maar dan nog groot. En de straattheater zitten. Klopt, ja, klopt. En we willen dat, en dan wordt in ja, dan gaan we een soort grachtenfestival doen. Ja, nee, we moeten dan weer de tweede van Nederland. We gaan iets doen wat beter is dan wat er al is. En ik denk dat je het zo moet doen. Je moet geloven in wat je doet. En vooral niet zorgen dat je weer nummer 2 bent of nummer 4 bent. Dat is gewoon net niet. Dus dat moet ambitie zijn. Heel veel plezier. Maar we in een dingetje van Dank voor jullie filmpje of iets.